Faide, Mineng Namarova en welkom bij Spangtori. Vandaag leer ik je de officiële dagen van de week in Sranantongo. Laten we ze samen doornemen. Sonde is zondag. Munde is maandag. Tuderoko is dinsdag. 3D-roko is woensdag. 4D-roko is donderdag. Vrijdag is vrijdag. Satra is zaterdag. Zeg ze nu met me mee. Sonde, Munde, 2D-roko, 3D-roko, 4D-roko, vrijdag, Satra. Laten we de volgende voorbeelden doen. Tide na 3D-roko. Vandaag is het woensdag. Of Tamara na vrijdag. Morgen is het vrijdag. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.